Hé, hey, daar ben ik weer. We zijn er weer in Disneyland Parijs. Het heeft even een tijdje geduurd. Halloween is al een tijd terug dat we zijn geweest. En nu is het kerstmis. En ik heb er zin in. Want, Jor, wat is wel open? Big Thunder Mountain. Big Thunder Mountain. Gaan we er binnen? Dat de Big Thunder Mountain een tijdje dicht geweest is, maar om te zoeken op de plattegrond is een beetje overdreven, zo. Sorry. Nou mensen, daar lopen we weer op Disneyland. Beetje alles dan normaal, want het is helemaal vol met kerst. Maar dat is heel leuk. We zijn al vaker met kerst geweest, hè Dave? Ja. Veel vaker. Dat was al de traditie bij onze ouders. Maar ja, die zijn er nou. Ja, die zijn er wel nog. Die zijn bejaard. Maar die worden wat ouder. Ik zie Mini. We gaan eens even wat filmen. Daar is ze. Ze heeft Mickey gedumpt. Zie ik, want Mickey is weg. Maar nou ben ik Davy kwijt. Even kijken waar hij is. Op zoek naar Davy. Kennen jullie de film Finding Nemo en Finding Dory? Nou, dus nu dus Finding Davy. Geen idee waar die is. Ik ga even zoeken. Gevonden! Daar is hij! Ik sta op de foto met de kerstboom. Ik sta op de film met de kerstboom. Ik ook. Nou. Big Thunder Mountain weer open. Huppakee. Bootje daar. Heeft de Big Thunder Mountain storing? Nog langer wachten. Ja. Gewoon storing. Nou, storing. Hij is nog niet open volgens mij. Ja, ik weet niet. We zullen eens gaan kijken, maar ik heb hem nog niet zien gaan. Ik ook niet. Gaan we Spokkas in? Ja, is goed. Yes. Kom. Suzie en Manuel. Ah, zo ken ik je weer. Goede wissel. Altijd leuk. Zo ken ik je weer. Ik heb hem weer op hoor. Ja, kom maar in een Phantom Manor. Dave. Ja. Vraagje. Ja. Waarom maken wij nooit een evacuatie mee? Echt niet, hè? 7 minuten of zo stond, hingen we stil op onze rug bij Phantom Manor. Ik heb dat hopen hoor. We gaan geëvacueerd worden, maar nee hoor. Wij zitten vaak zat, zitten we ergens vast. Pirates. En dan denken we van, oké, nou worden we geëvacueerd. We worden nooit geëvacueerd, anders staan we daar 10 minuten een kwartier. Zijn we hier omdat de Big Thunder Mountain open is? Ik kan hem haast aanraken. Kan je met een boot eromheen gaan varen? Dat doet hij even niet, hij is even kapot. Maar de boot doet het ook weer, dus dat is ook leuk. Secure all cargo, all passengers aboard. Arrivez chargement, tout passagers aboard. Bowman, cast off bow line. Onze eigen Jungle Cruise. Full steam ahead. Lemon, sound off and parking. We hebben nog de enige echte kerstman. Kijk, er is allemaal fans die willen zwaaien. Ach, wat leuk. Goofballs. Yes. Well, you foolish mortal from goofballs. As you hear, it's not a happy day for us. Lots of foolish mortals today. And seems the Mine Train Company open as well, the Big Molly Brown. Well, they told me here, the two foolish mortals here, it's Christmas time. Try to spend a spooky Christmas time. And well, he said to me, subscribe, I don't know what it is. You're very weird. Thank you. Thank you very much. You're welcome. Have a spooky day. Yes, have a spooky day too. Thank you very much and bye. You're welcome. We will see you tomorrow and the day after. Oh, I guess we... Oh, I guess we have time to see you. Yeah. Nou, die aardige Manuel. Wat een held. Wat een held. Leuk fan heb je ingesproken. En we hebben een voucher gekregen. Laat eens even zien. We weten niet precies wat het is. Nee, maar er staat iets met hot drinks en pins. En gratis stuff, in ieder geval. En als het gratis is, dan ook. Het kastje. Die hebben we nog helemaal niet gezien vandaag.
We zijn al meer dan een anderhalf uur of zo hier en we hebben nog steeds helemaal niet gezien. We hebben het kasteel gewoon nog niet gezien. Nou, voor de eerste keer, yes. Ja, en hij valt wat twinkel onder de twinkle, twinkle. Oké, doei. We're making up. Zo mensen, wat een dag is er nu al. Toch Dave? Merry Christmas and a happy New Year! Nou. Hey, hoe slim is dat? Ik vraag gewoon even, hey, misschien kunnen we op de foto met de fotopas als het goed aankomt. Ja. En het is gelukt. Kom. Wat is het toch ook een beroepsmaf, Kees, hè? Ik vind kerst helemaal geweldig. Hier in Disney, vooral. Terwijl ik gewoon thuis ook over kerst. Maar hier in Disney ook helemaal van. Maar één ding missen we. Mag ik het zeggen? Zeg maar. Ik wil een dolwip. Ik ook. Dat was toch zo lekker. Sjoch? Ja. Nog zo'n 70 dagen. Ja? En dan kunnen we hem naar Anaheim proeven. Nou, en daar kijk. Is de zon. Is de zon. En de zee, pineapples. Strand, alles. Disney. Pineapple. We waren net eventjes niet pineapple, de dolwip. Gemiet op de Central Plaza met onder andere Wes, Bartastisch, Sven en El en Luc. Ja. En hebben we een leuke foto gemaakt. Ja, dat was altijd gezellig. Topgozers. Ja. Doei punt. Op dit moment gaan we naar een van de leukste attracties, de Pirates. En dit is een van de laatste keren dat we hem in het origineel Parijs-achtig iets doen. En dan gaat hij want dicht. Hij gaat dicht. En er komen ook weer nieuwe dingen in. Ja, ik ga er nu nog even van genieten, hè. Ja. Yo, Pirates Life for us. Beast. Jezus, mina, wat is dit lang geleden dat we tot hier buiten hebben moeten staan wachten. Interesseert me niks. Mij wel. Is er wel Pirates waarvoor je wacht. Maar ja, toch wel een beetje lang. Weet je wat wij gaan doen, dames en heren? Wat? Wij gaan de Wilde Zee op. En nou heb ik gehoord dat daar pas geleden een leuke film over is gekomen over de zee. Toch? Ik weet wat je gaat doen. Hallo. Nou, dat was leuk. Dat was gezellig. Die twee Chinezen van net, die werden dus in hetzelfde bootje gezet als wij. Ja. Alleen zij mochten eerder instappen. Ja. Zij pakten zich driekwart van het bootje, wij zaten opgepropt met z'n tweeën. Was gezellig. Superleuk. Vraagje, wat gaan we doen? Wat? Sans ces générateurs, nous serons tous privés d'énergie et à la merci de Zurg. Ik heb werkelijk waar, geen idee wat hij zei. Zeg je, je lievelingsattractie stinkt kapot. Nou, wat leuk. Hoe kan deze heer winnen? Kapot. Nou, dan mag gewoon van uit zitten genieten. Ah, voor zo'n machine. Ja, je komt best erin. Die schieten, jij die schieten. Dat cool. Mijn ding was wel kapot, hè? Hey! Hallo! Ik ben helemaal misselijk door het draaien bij jou. Ja, ik ook. What the fuck? Sneeuwt hier gewoon! Wordt gewoon toch nog een witte kerst! Zo leuk! It's so nice here in the snow. Liep je net naar Disneyland? Komen één keer bekende mensen tegen? Nou, that's a small world, I think.
Het is ook altijd hetzelfde liedje, hè? Toch af wat er met Amy aan de hand was. Ja. Onze favoriete bel zit gewoon in de parade, Amy. En op een gegeven moment gaat ze weg. Ja. Oh, to be continued. Mooi zo. Heb je gedaan? I'm drinking coffee. Ja, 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 ja. We zijn even lekker op het warmen hier in het Main Street hoekhuisje. Ik weet niet hoe het heet eigenlijk. Gypsum Girl of zo. En ik heb net gelezen op de app dat Big Thunder Mountain open is. Maar er staat 95 minuten. Ja. Maar ik ga het toch doen hoor, want ik wil erin, want ik ga niet riskeren dat die morgen of overmorgen alsnog dicht is. Ben je van nu bar? Ja, bijzonder. We lopen in de wachtrij van Big Thunder Mountain. Het is vandaag 95 minuten. 18 december 2016. Eén dag na heropening. Hij is de hele godganselijke dag gesloten geweest. En ik wil er nu gewoon in. Dus ik ga er gewoon 95 minuten op wachten. Dit willen mensen toch? Dit willen mensen na anderhalf jaar. Zo, wij zijn naar Big Thunder Mountain geweest. Ja, en het was heel erg cool. En die 95 minuten wachttijd, dat waren er maar 40 maximaal. Die rit is fantastisch, echt waar. Die nieuwe scène met al die explosies, die is fantastisch. Later deze trip zullen we er nog wel ingaan en dan pakken we het wel iedereen voor je. Wij gaan nu even naar Space Mountain, want die willen we ook nog doen vandaag. Daar hebben we alles gedaan. Volgens hem, is de helft van het park dat we Big Thunder Mountain, want het is heel rustig. Zo rustig en Disney Dreams moet nog gaan beginnen. Een paar minuutjes later en we zijn er uit. We konden zo doorlopen, het was niks. Maar het was wel heel lekker. Ja, we zaten helemaal vooraan. We zaten helemaal in zijn front. Ja, in de front. Maar front seats. Niet te lang meer. Wachten is bij Pirates. Dan doen we Pirates nog een keer. Zo, dat was een Pirates. Dat was Pirates. Dat was leuk en dat was echt zo doorlopen. Ja. En dat ga ik nou ook doen. Lekker doorlopen. Als we nu een Indiana Jones kunnen, hebben we echt alles wat we wilden vandaag gedaan. Zo, dat was Indiana Jones weer. Echt hè? Ja. Oh, ik weet niet hoe hard die gaat eigenlijk. Die gaat op zich best wel hard eventjes. En normaal gaat hij best wel stroef, maar ik vond hem ook best wel lekker soepel gaan. Ja, precies. En hij was 5 minuutjes. Wat niet eens dus was, waren 2 minuutjes. Waren 2 minuutjes. Dat is altijd leuk. En nu, Disney Dreams of Christmas. Hele mooie show, alleen het einde was geen drol van te zien. Ja, dat is heel erg wel. Het kasteel is compleet verdwenen in de mist. Ja, meer dan rook van het vuurwerk. Mooi man. We gaan dag 1 het park even verlaten. Maar niet getreurd, morgen gaan we weer. Oh ja. En dan komen er weer allerlei leuke filmpjes. Even, film even dit prachtige shot. Goedemorgen, wij zitten allebei in een olifant. We gaan de dag beginnen in Dumbo. Stond helemaal niks, zo Peter Pan's flight al gedaan. Oh, ik hou van die magische uren. Nou, zit je denk ik in een vliegende olifant? Is die echt werkelijk niet normaal, hè? Nou, dan gaan we toch eens even Mickey Mouse meeten. En er is maar 5 minuten wachten. Dat is niet normaal. Dat is echt niet normaal. Oh.
ijsbaan. Nou, wat blijft het toch een geweldig apparaat, die Big Thunder Mountain. Hey. Oh jee. En we hadden echt geluk. We hebben lang moeten wachten wel eventjes, want hij ging open en die ging iets later open dan verwacht. Maar Jordi, wat deed het? Het was rook! Er was rook. Er is nu 2 dagen lang geen rook geweest in de Big Thunder Mountain. Gisteravond toen wij er de eerste keer in gingen, na een lange tijd ook niet. Maar vanmorgen deed de rook het. Helaas deed de splash het niet. Dat was alweer raar. Misschien omdat het te koud is of zo. Ja, dat denk ik wel. Geen idee. Maar de rook deed het. Rook, rook, rook. En ik dacht dat het verboden was om te roken. Ik denk dat het daarom gisteren niet deed. Maar ik denk dat ze daar nu tijdelijk dat rookverbod hebben opgegeven. Nou, we gaan naar de studio's. Hopelijk kunnen we Moana even ontmoeten en Mickey, ja, de Magician. Gaan we meeten. Moana gaan we meeten. Oké, tot zo. Hey, hey. Wij staan in de rijen met Moana. Ja. Daar heb ik echt heel veel zin in. Ja, ik heb gewoon een beetje verliefd of zo. Moana. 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 3 Wayfinders all yes. Together. Hello, Moana. Oh, wow. Hi. Nice. For our video on our channel. So. Oh, perfect. Well, hi, everybody. It's so nice to see you all. Nice to see you. Shall we have a photo together? Yes, please. Dat was Moana. Wij zijn echt de Wayfinders geworden. Yes. Nee, we zijn met Moana op de foto geweest. Wat leuk. Weet je wat ik zo leuk vind aan die characters? Ze nemen zelfs ook voor, als ook al bij je volwassen, wij zijn 2 volwassen personen. Ze nam echt de tijd voor ons. Ze heeft echt, ging echt een gesprek aan. Dat vind ik zo leuk aan die characters. Dus ja. Ik vroeg of ze Moana of Vaiana heette. Ze zei, on my island it's Moana. But when I'm traveling it's Vaiana. Very nice to have 2 names. Nou mensen. Hallo. We hebben al een tijdje niet meer gevlogd eventjes. Maar we hebben nog genoeg dingetjes gedaan. Zo zijn we ondertussen de Tower of Terror in geweest. Ja. Dat was heel leuk. Ja, heel leuk. Ik ga dat zeggen met onze moeder. Cinemagiek. Zijn we ook nog in geweest? Ja, en ik ben in slaap gevallen met Cinemagiek. Ja. Dat is echt zo. Was het einde, het mooiste einde wat een Disney film kan hebben. Zoals dat stukje erin dat Andy zijn speelgoed weggeeft bij Toy Story. En ik zeg ze tegen Davy, oh, en kijk naast me en hij zit gewoon te pitten. Ik denk, ja jongens, geeft het niet, hè. Toen zijn we nog naar Mickey en de Magician gegaan. Montreux? Dat ja. En nou gaan we kijken wat we nog verder gaan doen. Nou, dat was een dagje Walt Disney Studios. Ja, studios. Ik moest heel even denken hoe het park ook heette. We zijn serieus best wel lang hier geweest vandaag. Ja, langer dan normaal. Ik ben nog nooit. Binnen 2 uur klaar. Ja, normaal ben ik hier binnen 2 uur pleiten. Maar dan hebben we ook dingen gedaan waarvan we normaal zeiden van, nee, ook niet per se. Nee, dat is wel waar. Maar dat is wel heel leuk. Ja, ik moet wel zeggen, ik vind dat er vandaag eigenlijk veel Britten hier in het park zijn. Ja, net zoals op het werk. Er zijn ook zoveel Britten. Klopt. Wat gaan we? We gaan eten bij Annette. Wij gaan eten bij Annette. Alleen is er rijdt er buiten, dus we moeten even wachten. Eventjes wachten. Maar dat is niet erg. Want je krijgt er wel wat voor. Eten. Maar het eten mag voor mij best wel komen, want ik heb honger. En net is goed gekeurd, hè? It was very great. Oh, wat een heerlijk, echt heerlijk gegeten. Ja. Echt, ik ben helemaal fan ervan. Okay. Nou, we gaan naar Disneyland. Doei! Gekeken naar het aansteken van de Christmas tree. Ja. Dat is leuk als altijd. Oh, leuk. Alleen een beetje grappig om te zien hoe die guestflow mensen allemaal beginnen te stressen als mensen tegen de richting in beginnen te lopen. Wat natuurlijk ook niet goed is. Ah, maar het parkje s'avonds is zo mooi met kerst. Altijd, maar met kerst extra. Kijk toch eens. Goedemorgen. Goedemorgen. Nou, we hebben er al wel 2 uur op zitten. Ja. We hebben vanmorgen de magische uren weer gedaan in Disneyland Park. Jordi heeft zijn paspoort vernieuwd. Ja. Heel slim, hè? Gewoon
direct om 9 uur bij opening van het park, want vandaag is het park om 9 uur open. Na paspoort aan de wel, ik ben dus eerst aan de beurt, je bent zo eruit. Ja, inderdaad. Ja. Dus even mogen we nog op de foto is van Mickey. En we hebben Space Mountain al gedaan, alles. En nu hebben we zelfs Ratatouille gedaan. Er staat weer een enorme wachtrij. Ja, 100 minuten. Maar de Single Riders was zo doorlopen. Het staat 5 minuten, maar je bent meteen aan de beurt. Dus we konden zo zitten. Ja. Dus dat is chill. Ik zag de mensen hier nu. We gaan kijken wat we gaan doen. Oh, hier wat rij. Oh my god. Hier staat het nog steeds, hè. Mensen staan stil, hè. Dan snap je toch niet dat mensen niet gewoon eventjes de Single Riders pakken, hè? Ja, inderdaad. I am Buzz Lightyear with an important message from Star Command. Your mission? Have a happy new year. Ah, thank you. Ja, nou, we hebben nog hier in dit park om 11:45 een fastpass voor de Rock Roller Coaster. En dan hebben we het hier wel gedaan. Nou, overbrugging gevonden. We gaan in Stitch Live, maar dan in het Frans. Dus we gaan nu nog voor iets van meekrijgen. Hij zal vast ook een Stitch heten. Hij heet daar Parfurfur. Oh, die Rock Roller Coaster die blijft altijd goed. Altijd. Fantastisch. Voor mij mogen ze deze nooit veranderen naar een Spider-Man ride, want ik wil dat het zo blijft met de muziek van Aerosmith. Wat mij betreft waren dat de studio's. Wat mij betreft ook. Nog even het middagje besteden in Disneyland Park. En dan moeten we naar huis. Dan zitten onze 3 dagen weer erop. A wrap. Ja. Als ik knip in mijn vingers, zijn we van de studio's in het gewone park. Gaat ie. En daar zijn we. Dat was cool. Zo, nou dat ging snel. Ja? Gingen we maar altijd zo snel. Dat was de Frozen Singalong. Altijd leuk. Ook meegepakt. John? The cold never bothered me anywhere. Ik ben al lang niet nuchter geweest. Big Thunder Mountain, opnieuw een storing. What's new? Oh, what's new? Dus wij gaan eens even kijken hoe druk het bij Pirates is. Hoe druk het bij Pirates is? Want nu? Want nu? Ga ik hem echt de allerlaatste keer doen. Ga ik hem echt voor de allerlaatste keer doen. Ja, voor die in refurbishment gaat, hè? Ja, voor die in refurbishment gaat, hè. Zit je dan klaar voor je laatste Pirates ritje? Ja, dit is de laatste. Voor de vernieuwing allemaal. Hij gaat pas weer in juli 2017 open. Ja. Maar we zitten er klaar voor en we gaan er even van genieten. Dat wordt leuk! Ja. Wel leuk. Maar dat was tevens ook onze laatste attractie, helaas, van deze reis. En dan moeten we terug. Helaas. Maar er komen hele leuke dingen aan. Want kerst is er nog en... Wat gaan we nog allemaal doen? Genoeg? Alles. Er komt veel. Ze zeggen wel eens, niks zo leuk als een Disneypark inkomen terwijl de parade bezig is. En niks zo pijnlijk als het park verlaten als de parade voorbij komt. Ja. Nou, joh, we moeten er vandoor. Oh. Zo. Zo. Dat was weer een tripje Disney. Ja. Voorbijgevlogen 3 dagen lang. Ik heb er wel echt wel van genoten. Ik ook. Ik heb er echt van genoten. Ja. Nou, tijd naar huis te gaan. Ja. En tot snel. Tot snel. Doei. Godverdomme, fucking Don Rooster moeten bij het prinsessenpaviljoen. Waarom ben ik niet daar geweest?